Joet een nieuwe top 5 leuke uitjes, activiteiten, die dwankjes maar dingen zin, maar die het vergees ben. Dus dit neemt kastje altijd een plakje werd ik voor het vakantiegevoel ga. Er is schitterende natuur, dus ik zou zeggen neem een fles oranje maar en een paar koekjes en lekker zitten met de band, lekker watje. Hey, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet een nieuwe top 5 van Chits. En deze keer over leuke uitjes, activiteiten, die dwankjes maar dingen zin, maar die het vergees ben. Dus dit neemt kastje. Want ja, het is net voor Els niet een wijlijn om altijd maar oordeel hinnen en daar ben ik heel bewust van. En er is zoveel leuks en moois te zien hier in Friesland en omkriepen. Wees de beurs net voor hoe te lopen. Dus ik ga een aantal tips van je. En ik ga er ook bij even de vlogs dat wij er west binnen. Dus ik heb even een beetje een impressie krijgen van hoe dat er is en hoe het voor u zie. Dus ik neem het vlagnummer er even bij en dan kun je het nog even weer omzien. Oké, op nummer 5. Op nummer 5 had ik Jennewoord. Jennewoord is altijd een plakje waar ik voor het vakantiegevoel ga. Er is schitterende natuur. Kist er heel mooi terug de grijden erin. Er was wetter en een heel mooi waterstuin van de ben. Dus ik zou zeggen, neem een fles oranje maar en een paar koekjes. Ga lekker zitten met de ben, lekker badje. Ik heb wel een leuke vlog dat wij er binnen bij de ben. En dat is vlog 232. Dus check vlog 232 voor een stukje Jennewoord. En dan mijn nummer 4. En dat is het bleerte fottenpaad in Droegeham. We hadden er als gezinnetje heen geweest. Ik ging heel mooi in het draagse, zo'n draagkleed. En ik kon gewoon mij doen, dus dat is hartstikke leuk. En het wie toen heel waar en dat is toch wel heel lekker, want het was wel wat wierd. Maar ik ga je een filmpje van je. Het is vlog 104, dus wil je hem weer waarom zie je, dan kan dat. Maar ik laat je maar vast en een lietstukje zien van hoe leuk dat het er is. Klasse, jongen. Lekker even, ben je wel fit? Ja, is goed in best. Klasse, jongen. Nou ja. Echt hartstikke leuk. Het is net super grut, dus een hartstikke mooi compact beeld hoor. Dus zeker een leuk uitje om even te dwan bij het mooi waar. Het bleete fottenpaad in Droegeham, mijn 4. En dan ook mijn nummer 3. Mijn nummer 3 is de puzzeltocht in Ljouwert. Je kunt op internet mooi een puzzeltocht downloaden. De link staat hieronder, maar ik weet op zijn even net het hoor, maar ik zet hem hieronder, de link. Kist het uitprinten en dan kist een hele puzzeltocht doen terugljouwt. Let op, ik hier van de ben een step mij, die echt ideaal, want het was best wel lange afstanden man. En wij ongeveer de helft van de puzzeltocht die het is best wel lang met dwanen, maar dat was al heel leuk. Maar zeker de moeite waard om te dwan en echt leuk om een beetje ljouwt kind te leren. Ben je nou nieuwsgierig? Check dan even vlog nummer 68. En dan doen wij dus die puzzeltocht in Ljouwert. Echt heel leuk om te doen. Echt leuk voor een bennenfeestje trouwens. Oké, en dan mijn nummer 2. Mijn nummer 2 is Lauwersoog. Wij gingen geregeld even naar Lauwersoog. Du hast van alles. Du hast stroom, du hast bos, du hast wetter. Het is gewoon heel leuk om daar wat om te kuieren. Even over de haven. Van die ben een hele beleving. En wij sluiten vaak even aan nog met de mooie waterstuin bij het Boze Wief. Dus zie je maar even op het Boze Wief. Dan kun je gewoon vergezen op dat watersplak. Maar er is echt van alle leuks klimmen en met wetter en zon. En ja, echt heel leuk om even met de jeugd te hinnen. Oh ja, wil je daar nog een vlag van zien? Check dan even vlag 193. Vlag 193. Blauwe zak. En dan mijn nummer 1. Wij gaan vaak met de boot op vakantie. Dit hier nog wel wat oors, maar dan toeren we mooi terug Friesland. Langs alle dorpjes en stedjes in het prachtige Friesland. En uw favoriete plak is dan toch wel Langwaar. Langwaar is een mooi lieds stedje, maar vooral met mooi waar. Altijd een keer mooi waar is en denk van wat maken we nou even bedijn gaan. Gaan dan naar het strandje. Het is net een grutstoon, ik weet het, maar ga naar het strandje van Langwaar. De kist mooi naar de zeilboten zien, de banken er heerlijk zwemmen. Ze kunnen volleyballen.
even over de haven rennen, even terug de stritten daar rennen. Het is gewoon schitterend om daar even lekker om te struinen en om daar lekker te watchen. Dus ik zou zeggen, ga eens naar Langwaar. Echt een mooi terug. Dus dat weer mijn nummer 1. Was nou een vlagje van Langwaar? Check dan even vlag 113. Op vlag 113 kun je zien dat wij op vakantie binnen en dan ben we op die dag in Langwaar. Rolf Jan is dan ook mij. Jelke is lekker, want hij hoort met de band in het wetter. Dus dan gaan we een beetje een sfeerimpressie van Langwaar. Nou ja, dit weer mijn top 5 van vergezen uitjes in Friesland en omkrieten. Dus het hoeft net altijd heel te kosten om leuke uitjes te doen met de band. Het enigste is natuurlijk de mast vervoer, dus dat is nog het enigste. Maar vaak met eten bij vervier ik al heel veel komen. Maar dan had je toch leuke uitjes. En ja, zoals ik zei, neem een tasje met mijn flesrij en een paar koekjes. En de band vernuver hun hier heel mooi. En heit en mem vermijdt je hun dan automatisch echt. Dus ja, dit zijn mijn 5 tips, mijn top 5 van vergezen uitjes in en om Friesland. Hey, vergeet net te abonneren en te liken. En vond het nou een leuke vlog? Zorg dan ook een keer weg. Hey, komt er naar je chitsvlog. Hey hoe!